Hello everyone, it's been a long time since we have spoken to each other. I promised you guys I would come back to YouTube. So, here I am. During the time I wasn't uploading, I've been through a lot. That also means I've got a lot to tell you. Today's story is about an old mall quarry which is hidden in a big mountain. I went there with two girls and a guy. One of the girls is obviously Umi. The other is Kim and her husband Daniel, who also have their own YouTube channel. The four of us were looking for an entrance to the quarry. The first entrances we found were blocked by masonry walls. We had two options, climb the wall or find another entrance. We chose the second option. We faced many signs that were warning us about falling rocks. In principle, this could be more dangerous than abandoned buildings. The mountain itself contains more than 20 hectares of quarries. In this video, we only visit a small part of it. Dus het eerste wat wij zien is de gravenaard van een slang. Op zich is dit vandalisme, hè, mensen, maar ja, ik zeg het, als het echt een gravenaard is, valt het gewoon mee. Oh, het is echt donker binnen. Echt, oh my god. It was very cold and dark in the quarry, but because of the damp atmosphere and the many bats that were living inside, we got it a bit warmer. Umi didn't like the place at all. But I thought it was interesting. Because this cave has three levels, it really is a super large maze. Many people have gotten lost and even died here. Some of their personal stuff is still here. Ah, maar goed, we hebben een digitale map, zeg maar, waar we de lijntjes moeten tekenen van hoe dat we gewandeld zijn. Kan ik jullie tegen of niet? Van. We hebben dus een digitale map waar we een lijntje kunnen. Umi, just be quiet, please. We hebben dus een digitale map waar we een lijntje kunnen tekenen van hoe we wandelen. Hopelijk drukken we halverwege niet per ongeluk op terug, want dan. Ja. Dus ons avontuur kan nu beginnen. Hey, hey, even leuk, maar wie gaat er een kaart lezen? We moeten niet hierheen, we moeten daar door, toch? Okay, I think it's a good idea that I'm the one who's gonna read the map. We had a digital map on an iPad, and we were planning to draw lines so we could see how we walked. Let's hope that this will work. Dus we zijn hier ingegaan. In principe zouden we naar links moeten gaan, naar daar en dan. Dus drie blokken naar links en dan drie blokken naar daar. Dus we moeten naar hier. Ja, dat is rechts. Zo, ja. Ook die vorm, hè, die is zo. Ja. Ze hebben blokken uitgezaagd, zeg maar. Ze zijn boven begonnen, want je hebt die laag gezet, dus hier zit het niet zo. Is dat ook nog een muur? John Bractor, John Berier. Dus ik zou dat 2007 zijn, of zou dat nog verder terug zijn? Druk ik mijn eigen af. Dit is natuurlijk de vandalisme, dit is niet origineel. Dat is wel heel jammer. Het probleem aan zo'n steengroeven zoals dit is, dat alles op elkaar lijkt. Waardoor je dus heel snel kan verdwalen. Dus ze zitten nu hier bij de Franse soldaatjes volgens dat ik kon volgen. Alleen heb ik hier nog geen Franse soldaatjes gezien, alleen een gat om naar beneden te springen. Ja, Umi, je moet die afspringen. Ja. Ik wil ook mijn schouder.
Maar je moet eens zien, mensen, hoe groot dat die is. Ik moet de sluitertijd gewoon aanpassen, omdat het anders niet licht genoeg is. Hier zijn stukken ingestort en zo. Maar dus wat het gevaarlijkste is, stel we zitten hierin en er stort gewoon nog een gedeelte in. En er is toevallig juist een uitgang, dan kunnen we er gewoon nooit meer uit. Oemi, heb jij overlevingspakket? Ja. Ik wil eten en drinken. Oké, okay, goed. En mijn... Ik wou zeggen mijn gsm-lader, maar dat maakt niet uit. Oh, daar. Kijk, daar zit gewoon ook een gat. Maar dat is een verdieping. Dat is die... Klopt. Ja, dat is de verdieping hierboven. Want dit is gewoon een groeve met 3 verdiepingen. Dus hierboven zit gewoon nog een heel gangenstelsel. En hieronder ook, denk ik. Dit is het middelste, toch? Dit is de onderste. Oh, dit is de onderste. Ja. We ran dieper en dieper into the quarry. We had no idea what was in store for us. We found remnants of an old car, a millennium room, but also a room with a map on the wall. Dus we zijn hier ergens aanbeland in een klein kamertje, helemaal achteraan in die steengroeve. En hier is een plattegrond op de muur getekend van heel die steengroeve. Dus je ziet ook echt dat echt kei groot is. En wij zitten momenteel hier. Hier hangt die plattegrond waar wij nu zitten. Dus trouwens in 2015 is het denk ik terug gerenoveerd hier. Is ook echt heel vet tot op de meter en zo gemaakt. En het klopt ook echt precies, want ik heb namelijk een foto van deze kaart op mijn tablet. En wij lopen gewoon daarmee rond en het klopt echt precies tot op de millimeter. Dat is echt vet. Je ziet ook gewoon hier door wie dat die gemaakt is. Dus echt respect naar die mensen om zo'n coole kaart te tekenen. Dat is echt heel schoon. Deze is ook heel, heel vet. Hier konden ze dan kaartjes inzetten. En dan heb je die mooie muurschildering, zeg maar. Restauratie 2017. Laat de tekeningen zoals ze zijn, alsjeblieft. Het zou inderdaad jammer zijn dat hier niet moest gebeuren. Het zou ook echt respectloos zijn. Dus laat die tekeningen echt zoals ze zijn, want die zijn super mooi. Wat dan mij ook heel hard opvalt trouwens, is dat hier een tekening van Tyson, een hond, op de muur staat. Met een geboortejaar en een sterfdatum. Waarschijnlijk hebben ze die hond, die was verloren gelopen, is die hier waarschijnlijk gestorven, denk ik. En hebben ze daarom die tekening gemaakt. Of dat denk ik, hè. Het kan ook anders zijn. Maar dat zou ik gewoon denken, dat die hond gewoon hier gestorven is en dat ze daarom een aandenken hier maken. For a number of people, it's a hobby to walk through these caves and make this kind of drawings. Dus we zijn nu ongeveer zo'n 20 minuten in de steengroeven aan het rondwandelen. Met de kaart een beetje discussie over hoe dat we moeten wandelen en zo. Maar we zijn hier bij een auto beland die hier al jaren in deze steengroef ligt. Die is hier gewoon aan het verroesten. Ik weet niet hoe die auto hier gekomen is. Waarschijnlijk van heel, heel lang geleden al. Maar het is echt vet dat die hier gewoon nog ligt. An old rusty car was hidden in the quarry. We don't know how it got here. Maybe you have an idea. Dat is kei raar. Zie, dit is gewoon een auto. Het is, maar, het is gewoon licht. Ja. Ik denk niet dat we nog kunnen zien wat voor auto dat precies geweest is. Maar... misschien wel. Tja, daar moet je echt al heel veel kennis van hebben. We zijn hier ingegaan in die grot. We hebben heel die weg hier al gelopen. En we zitten nu ongeveer hier. En hier staat grote schacht beklimbaar. Dat is dus een uitgang. En zoals je dus kunt zien, is ginder gewoon een uitgang. Ik had niet verwacht, want mijn kaartleeskills die vallen best gewoon mee dan. Als we toch hier al geraakt zijn. Maar
We gaan dus nu naar de Millenniumkamer die hier iets verder achter zou liggen. Ik weet niet wat het is, dus ik ben zeer benieuwd. Ik denk jullie ook wel. Dus let's go naar die Millenniumkamer. The Millennium Room is a place where people left messages just before the 21st century switch. Many people believed that it was the end of planet Earth. So that's why they left all these messages, out of the hope that later someone from another era would be able to read them. En dit zijn allemaal teksten van mensen die hier bij de eeuwwisseling om dit allemaal op de muur te schrijven. Dus was er een legende dat de wereld zou vergaan. En heel veel mensen zijn dan ook naar hier gekomen om die teksten op de muur te schrijven. Uit de hoop dat moest het gebeuren dat de wereld vergaat, dat andere mensen die ooit herboren worden die teksten kunnen lezen ofzo. Of dat was denk ik dan toch de intentie als ze dat gedaan hebben. Je ziet gelijk, dat is helemaal uitgekarfd in een driehoek. Heel deze doorgang. Dit werd dus niet gedaan voor die blokken uit te halen. Hè? Dus hier halen ze dan denk ik geen stenen uit, maar hier werd iets anders gedaan. Maar hier hebben vroeger ook gewoon mensen gewoond en zo in grotten. Zie, daar zie je dus ook gewoon een soort van altaar en zo. Daar konden ze daar kaarsen op zetten, eventueel een kruis of zo. Hier ook. Ik denk dat hier gewoon iets in stond, maar dat hebben ze er al uitgehaald. Hier komen allemaal kaarsjes in. Zie, allemaal kaarsjes komen hierin. After hours of wandering through these tunnels, we found some blockbreaker art. Dit zijn waarschijnlijk die tekeningen, denk ik, dat ze bedoelen. Ja. Ah, ja. Oh, hier, alien. Hier? Nee. Achter u? Die. Wow, die is vet. Dat staat hier gewoon op één. Ja, dat had ik nog niet gezien. Er ontbreken alleen twee ogen. This was our last goal for today. But when we were going on our way to the exit, we encountered this. Hey! Nothing really happened. There was a man walking with his dog in the quarries, but he was not angry or something. He was just walking his dog in the quarries. Okay.